Welkom OPHIUCHUS. Het is een prachtige week. Prachtige paasdagen. Oké, dames en heren. De eerste dingen verdriet voor een Scorpion. Een Scorpion is nou echt verdrietig. Verdriet over wat is gebeurd. Een Scorpion nou recognize dat alleen heeft ze opgelicht heleboel geld. Oké. Beoordeling is hier on is a ram en een stier. Geen nieuw start voor een tweeling. Mensen recognize dat een tweeling was van op de hoogte wat een stier heeft gedaan. Mensen nou recognize de collaboration van een ramman en een kreefman. Sommige van jullie mensen, je man of je vader heeft some sort of a problematic situatie met een corporation institution. Mensen nou recognize wat is gebeurd in een corporation institution. Mensen gaan nou recognize dat er was een heleboel mensen dat zit a bank, financial institution en de belastingdienst recognize dat geld was overgezet op andere mensen rekening. Deze waren illegal mensen. Dat is zoiets als mensen recognize dat bankrekening was veranderd en rekening ging naar andere rekening. Alleen een vrouw is nou opgepakt voor diefstal en de oplichterij van een heleboel geld aan de volste benodigdheid door geld te noemen dat was niet van ze. Aram en Leo hebben geen voet op te staan. Mensen recognize wat Aram en Leo hebben gedaan. En hoeveel geld een stier heeft geholpen Aram en Leo te krijgen aan de volste benodigdheid. Aram en zijn vrouw of Aram hebben samengewerkt met zijn vrouw of een jonge persoon om een heleboel geld te verdienen aan de volste benodigdheid. Problematic situaties. Sommige van jullie hebben problems met je vader. Als je vader of je man. Probleem met je vader of je man. Verdriet voor een Scorpion man. Een Scorpion man recognize. En een crave en een Scorpion man recognize. Dat ze moet best wel heel veel geld gaan uitbetalen voor een schade dat ze heeft aangebracht aan een familie. Verdriet voor een boodschatte vrouw. Mensen in authority recognize dat de boodschappenvrouw had Leo geholpen om heleboel geld te verdienen. En geld dat moet aan een standbook person. Het was niet doorgestuurd aan deze standbook person. En het is zoiets als een situatie. Een onderzoek wordt geplaatst. Het is zoiets als één huis was verkocht. En één persoon ging weg van het huis, wordt uitbetalen. De notaris moet de geld overmaken naar de lenenmaatschappij. De geld was nooit overgemaakt naar de lenenmaatschappij. En mensen nou recognize dat een Leo-vrouw was degene dat had de vrouw gekregen. En ze gaat nou recognize that there was a fraud en een stier. In een corporation institution dat moet geld op een rekening uitgestorten. Dit is heel veel geld. Dames en heren, er is zoveel fraud in Nederland dat gebeurt. En hoe mensen door onwetendheid is opgeleid door professional mensen. Het is ongelooflijk. Oké? Ik vind het zo jammer. Weet je, heel veel mensen willen een huis gaan kopen. Maar weet je, daar komt beter nieuwbouwhuis. Uw huis. En weet je waarom mensen door de kopen van een huis mensen hebben opgelicht? Oké? Omdat die smeer grote hypotheek aan jou. En dat is om zijn eigen zaak om te vullen. En ze recognize mensen dat niet snappen iets.
En de mensen dat iets niet snappen, mensen dat beginnen te vragen, ze vinden dat deze cliënt is vervelend. Mensen die zitten vragen en zo. Ze recognize, als je hebt verstand van een situatie, uw huis, dames en heren. Ik weet niet wie had de ideeën over een huis te kopen. Uw huis, oké? Ik denk dat alles dat gaat in privacy. Weet je, Nederlands is slecht geworden of slechter geworden doordat bedrijven, overheid, instellingen zoals de Postbank, PostNL, dat soort dingen, ziekenfonds, oké? Vanaf alle deze 3 dingen wordt geprivatiseerd. Dat is wanneer ik ging slecht, oké? En nou merk je, omdat ook wat een boodschappe vrouw heeft gedaan, kunnen vroeger niet zo door de bocht. Oké, en a corporation institution gaat nou recognize the logens and deceptiveness. There is just zoveel fraud en mensen in bank financial institution, weet je. En er is één specific bank dat ik vind dat de overheid moet daar echt aan dat bank gaan even kijken. Want er is meerdere keer dat ze hebben informatie gekregen dat dat bank zit dingen te frauderen. En het is waar. Oké? En weet je, ik weet niet waarom hebben wij de Postbank nog steeds niet. Oké? Omdat door de Postbank van de verandering, waarom deze bank moet de Postbank even gaan overkopen? Waarom? Ik bedoel, financiële situatie 2018, deze bank had zoveel geld gekregen dat als de geld uit naar de belasting gegaan, dan weet je, er is zoveel oneerlijkheid door deze bank. En ze komt daar weg van. En deze bank, mensen moeten echt ik weet het niet. Het is, Jezus, ik ben over de 50 en ik woon hier zo lang. En, Jezus. Nou, dames en heren. Heel veel van jullie, en ik ga het even mensen, adviseren mensen. Als jij voelt zoiets als even, je situatie is niet veranderd. En je doet je inkomensbelasting. Je krijgt niet om te weten als je gaat betalen of niet betalen. Neem bezwaar, teken daarop direct. Trek aan de bel, omdat je geld kunnen naar een andere rekening, oké? There is gewoon some sort of a criminal and fraud dat zit te gebeuren. Dus je moet echt, als je klaar en je invullen, daar moet zeggen je betaalt of je niet betalen. Als dat is daar niet, trek aan de bel direct. Omdat daar zijn mensen dat is in certain organisaties terechtgekomen te God, weten wij niet. Omdat deze liefvrouw wordt gepakt samen met een ram. Omdat als je recognize, dit is zoiets als de Belastingdienst een bank. Want er is 2 banken. Deze zijn Lenin Institution. Omdat die nou recognize wat de stier in een Lenin Institution zit te doen. Het is een bank waar mensen recognize dat geld dat moeten naar een bedrijf of een steenbokrekening was niet daar gegaan. En een boodschappenpersoon is degene dat stuurt de rekening, de geld naar een andere rekening. En dames en heren, ik ga het aan jullie zeggen. Neem geen heb, oké? En als iemand bel je en vraagt omdat... een vrouw bel en vraagt voor
bankpasnummer. Niemand moet je bellen en vragen voor een bankpasnummer. Er is een vrouw bij de ING Bank dat doet iets dat is niet boven water. Je mag niemand bellen en vragen voor de bankpasnummer, oké? De nummer dat zit op je bankpas. En dat vrouw heeft mij gebeld en vraagt om mijn bankpasnummer. En ik denk, mevrouw, waarom ga je dat nou vragen? Ik zei, weet je wat het is? Zo. En ik vertel, ik zeg, nou, waarom bel je mij? Waarom e-mail je? Dus, luister, Nederlands wakker worden. Wakker worden. Oké, wakker worden. Oké? Open up je ogen. Omdat daar is fraud in Nederlands. En ja, dames en heren, ik ga dit niet zien. Echt waar. Ik ben zo iemand dat, nee, dat gebeurt niet in Nederlands. Maar de laatste keer, dames en heren, Bank Financial Institution, there zijn fraud in Nederlands. Oké? En ZZP'ers zijn de dupers. Mensen dat proberen voor zichzelf zijn de duper hiervan. En als dit is een verschrikkelijk ding. Want deze boodschappenvrouw bel een Stenbosch-vrouw op. Vraag haar de nummer voor haar bankpasje. Dames en heren, als iemand een nummer, there's a specific number on the bankpas wanneer je belt de bank. En dit is waarom ik zeg mensen, stoppen met over de telefoon je data en informatie. Ga in de bank, oké? En deze vrouw bel en vragen voor de bankpasje. En vanaf dat die vrouw recognized dat ze rekening. Omdat de vrouw heeft iemand in de bank dat zit te access de vrouw rekening. En wat ze doet is doorgestuurd geld dat een Stenbosch vrouw moet terugkrijgen voor haar huis en haar teruggave is aan een Leo rekening. En mensen nou komen achter de fraud van een groep mensen in een overheid institution en een bank institution. Hoe ten eerste de leningmaatschappij, hoeveel geld ze creëren om nieuwe lening op te zetten. En hier, hoe mensen dat moeten uitbetalen, is nooit naar de juiste rekening dat mensen hebben opgezet. Dames en heren, ik ben in Nederland. En ik kom terug in 2019. En ik zag dat was nog steeds dat ik ben in. Dat kan niet. Het moet iemand daarachter. Omdat je openen hebben. Oké. En daar in de hebben krijg je je data, je informatie. Oké. Dus de bankgegevens, waar alle gegevens dat moeten doorgestuurd. Dus het moet iemand die access je data en informatie. Je bent in het buitenland, je bent terug, je hebt 3 jaar je belasting gedaan en je gaat even rekenen. Nee, iemand. En dames en heren, als je recognize dat iemand anders heeft een telefoonnummer op je DigiD-code. Verander het niet. Omdat wat gebeurt is dat deze persoon, als je verandert het, ze gaat door met je informatie. En wat ze doet is maken duplicatie. En ik heb jullie zitten te waarschuwen hierover, omdat het is gebeurd. Oké? En vanaf dat. Je ziet dat, want ze krijgt access en dit is een andere situatie, is dat mensen moeten stoppen en ambtenaren moeten stoppen met de inzicht van menseninformatie dat je hebt niks mee te maken met, oké? Omdat daar is zoveel mensen dat onder de tafel dingen aan de mensen en weet niet wat je kost en aan de mensen leven. Omdat hier mensen gaan nou recognize dat OPHIUCHUS of een boodschappenvrouw was niet goed bezig.
En help alleen een person vanuit het buitenland heel veel geld te krijgen van die rentebegroting van een Stenbockhuis. En hij heeft als Scorpion opgelicht heleboel geld, omdat de mensen, this is zoiets als de Stenbock zegt, kunnen jullie alsjeblieft dus even opzoeken van wegens dat mijn zoon is missing in het buitenland. Ik weet niet, dit is de dingen. En vraag iemand en iemand heeft de data en informatie verbruik om hun eigen... Waarom werk je in een overheidsinstantie? Je bent een criminal. Okay, you create chaos. En mensen gaan nou recognize dat de boodschappevrouw de waarheid niet gesproken. Een boodschappevrouw heeft geweten de data en informatie van deze persoon. En ik vraag me af als de hub is goed voor je telefoon. Want hier recognize je dat deze bank financial institution een boodschappevrouw helpt een lead person en een ram heleboel geld te verdienen en belastinggeld te krijgen. Dat was niet van ze. Dat moet naar een Stenbock rekening moeten gaan. En deze person heeft een heleboel geld te verdienen aan de valse benodigheid. En heeft een Scorpion opgelikt heleboel geld. En ik zie dat ze pakt nou de ram aan de Leo. En this ram en this Leo hebben zoveel geld verdiend. En doordat mensen helpen ze, er is geen manier dat je kan zulke dingen doen bij de access van iemand anders belastinginformatie. Het moet dat iemand heb je geholpen. Het moet dat iemand die heeft access om daarachter te gaan. Het moet iemand in een bank dat heeft access. Het moet iemand in een leenmaatschappij dat heeft access naar je data. Dames en heren, wat is hier? Zoveel geld is verloren door mensen. En ik zie nou, Alea heeft geen voet op te staan. Omdat de visperson gaat even vertellen dat nee, dat Leo en dat ram is niet degene. En ik zie dat deze mensen in authority, omdat in de house van authority, this is override institution, that sort of thing. Recognize now wat een ram en een Leo heeft gedaan en hoeveel geld een ram en een Leo heeft teruggekregen om de volste benodigheid. Een weeskal person is in een heleboel problemen omdat mensen recognize dat een weeskal person helpt een ramman heleboel geld te verdienen van een zaak dat was niet van ze. Heleboel tax break, dus mensen nou pak een weeskalman and recognize the fraud of a weeskalman en hoe een weeskalman helpt een ramman, maar ook een Leo om heleboel geld te krijgen. Dat was niet van ze. Zo. Oh boy. Dus Ophiuchus, ik weet het niet. Ophiuchus, jullie zijn altijd degene die gaat het even bekijken. Jullie Ophiuchus nou recognize. Ho, this is niet goed. Jullie Ophiuchus nou recognize that, wow, deze person heeft nooit, dames en heren, niemand, de enige dingen dat moeten aangevinken in je belasting, als je gaat inloggen, de enige dingen moeten aangevinken, niks. Jij zelf moet het gaan invullen zelf. Jij weet wat was je stand in een year. Oké, dus als jij hopen, dat betekent dat iemand anders achter en daarachter, hoe kan je aanvinken iets dat de person is in het buitenland, oké? Hoe kan je aanvinken dat soort van ding? Nee, omdat je krijgt een nieuw, iedere jaar dingen veranderen, dingen. En laatste nou, dames en heren, de rekeningmachine, omdat het is een soort van software. Dat de belasting gebruikt. Het is goed, oké? Dus laat niemand anders aan jou vertellen wat. Omdat de belastingmensen en één ding, Nederlands heeft de beste belastingsysteem. Nederlands en Amerika. Maar Amerika heeft veel meer. Maar Nederlands, weet je de manier hoe ze het gemaakt. En naast nou. Als jij recognize dat, hey, dat is niet waar.
En dames en heren, de tijd dat je zit TikTok om te kan doen, ga even lezen. Lezen is goed voor jullie, oké? Daar kom je achter, want mensen zitten je op te lichten. Dus mensen gaan nou recognize dat Ramman was niet goed bezig. Ramman hebben niet alleen de Belastingdienst gefraudeerd, maar een heleboel mensen, een heleboel geld gefraudeerd door om te zeggen dat hij heeft some soort of een zaak en hij had geen zaak. Hij gebruikt iemand anders te helpen om te frauderen aan de mensen. Dus mensen recognize Jezus, man. Een Scorpion nou recognize hoeveel hij of zij is gefraudeerd. En mensen nou recognize dat een Ramman gebruikt een Scorpion om heel veel geld op te lichten van een Scorpion. Een Scorpion wordt nou pissed off om te recognize, ja, ik heb zoveel geld verloren. Dames en heren, begin te lezen, oké? Lees, dames en heren. Als mensen dingen vertellen, je weet het niet, lees, oké? Sommige mensen hebben techniek en ik weet, sommige mensen is zo bang voor, extremely bang voor cijfers, dat weet ik. Maar hier, dames en heren, daar is iets dat is aan de hand, dat is niet goed. Open op je ogen. En ik zie dat jullie OPHIUCHUS gaat nou recognize. De boodschap vrouw, heb je gecreëerd zoveel chaos. A corporation institution pak nou, ik zeg verdriet voor Leo en een Ram. Verdriet voor Leo en een Ram, omdat nou mensen recognize hoeveel geld Leo en een Ram hebben gebetaald aan iemand in het buitenland. En ik zie dat die gaat samen met dat land en samen even de geld even gaan terughalen. Vanwege dat die mensen recognize dat een Ram en een Leo is te ver gegaan. Een Scorpion is zo boos om achter te komen dat een Leo hij of zij opgelicht heeft voor heel veel geld. Mensen gaan nou recognize dat er stiermensen en zijn bedrijf zit een heleboel mensen op te lichten en heel veel grote boete en bonus voor zichzelf te creëren. En mensen gaan recognize, nee, deze bonus dingen moeten tot een einde komen. Verdriet voor een vis, verdriet voor een Scorpion, verdriet. Dat is hier omdat mensen gaan nou recognize dat ze waren gewoon opgelicht heleboel geld. Jullie OPHIUCHUS gaat nou achterkomen dat daar was mens dat was niet eerlijk en oprecht. Ik wens jullie een fijne paasweek en jullie krijgen je geld terug omdat de bank nou recognize dat deze, ik zie verdriet, groot verdriet voor een Ram en een Leo person, omdat die recognize dat een Ram en een Leo person zit en oplichterij te doen. Helemaal geld hebben ze mensen opgelicht en nou het is boven water gekomen. Namaste.